Sam Bronfman kwam in 1940 aan in het Caribisch gebied. Raakte gefascineerd door de mogelijkheden van gekruide rum. 5 jaar later bottelde hij de eerste Captain Morgan rum, vernoemd naar de 17e-eeuwse kaper Sir Henry Morgan uit Wales. De kleur is goudamber. De geur laat mooie zachte kruidentonen zien. En in de smaak herken je inderdaad die kruiden terug en een mooie hint van vanille. Een mooie zachte rum die je zeker doet wanen in het altijd zonnige Caribische gebied. Kortom, ultiem genieten van een intense spiced rum. Cheers!